Hallo, hallo, liefde meisje met Tammo. Mooi even, met een kander. Hier weer met de directeur van het theater Don Quixote. Uit Woldendorp, rechtstreekse zending uit Woldendorp. Vanmiddag heb ik weer een prachtig programma voor je samengesteld. Dit keer weer over Tammo Jodel in Tirol. En daar er meer van afwijt, die zal je dat vertellen. Tammo uit Troiderland. Applaus. 10, 9, 8. Tammo van Troiderland opkomst toneel. 6, 5, 4. Tammo uit Troiderland opkomst toneel. 1. Kut. Take 2. Mooi dit kan dat. Iedereen weer met mij. Over mijn stambalk. Wat hebben we over mijn eigen familie. Tammo Jodel is in 1700 toen afreisd naar Tirol. Is door klarinetspelen gegaan. Het kennismaak met Waltraud Edelwijs. Ben aan het jodelen geweest. Kwam leuke jodeltjes. Heb ik je allemaal al verteld. En die leuke jodeltjes die begonnen ook allemaal klarinet te spelen. De andere bij Johann Stamitz. Nou, en door weer nog komen van bij Mozart. Door weer een van bij Weber. En nou ben we aanbeland bij ongeveer 1800. En in 1800 gebeurde er heel veel. De kasteelheren hebben de muzikanten bedankt. Want om reden Napoleon kwam aan de macht. Dat was zo ingewikkeld. Maar in ieders geval, Napoleon die kreeg een van die Tammo jodeltjes in de smiezen. En hij zegt, ik moet hier aan het hof hebben die mij vermokt. Die plezier mocht. En hij noemde hem Jean Plaisir. En wat wilt nou, daar stam ik van af. Ook kind hè. Hij was hofnar aan het hof van Napoleon. En mijn oudje van voorskant is een magie plezier. En dat was haar overgrootvader. En nou, rechtstreeks stam ik toen vanaf. Diegene die heb ik gekregen. Dat weet ik wel zeker. Toen mijn kameraad zegt, wat bent dat geen? Ik zei, nou, dat zit in familie. Een soort, Lego, zeg maar. En die geven ze aanduur aan kinderen. Ik had me over zegt John van ben bij die familie aangrien laten. Ik zei, ja, ik kan me ook een rol vuur. Nou, was dat ook weer hoe de lucht. De muziek werd in die tijd veel luchtiger. Maar de muzikanten die moesten het van het volk hebben. Nooit meer op die kasteel vlieren, fluiten, zeg maar. Nee, en de muziek werd luchtig. Een goud voorbeeld daarvan is van Strauss. 1804 de Strauss senior en 1825 Strauss junior, Johann. En wat wilt nou? Een van die jodeltjes, plezier dus, die het weer klarinet speelt bij Johann Strauss. En dat zal ik even laten horen. Applaus.